Geert, Ja. Cambuur en Heerenveen kwamen de weekend net in actie. Nee. Vanwege interland voetbal. Verveelt die dan ook een beetje? Ja, eigenlijk wel. Maar er is altijd ophef in vertier. MVV tegen VVV Venlo. Topwedstrijd. Is dat niet Sjoerd? Ik zie hem tweede helft. Tweede helft. Ja. Oh, we moeten de gast aankondigen. Oh ja, 8 seconden. 8 seconden. En, eerlijk is eerlijk, een absolute A-gast. Ja, we vielen u vereerd. De dirigent op het middenveld bij Cambuur. De beste speler van de KKD. Het is Mark Diemers. Ja. Ik val helemaal stil. Ja, Is hij er echt? Ja, ik verneem het. Ja, ik verneem het. Is hij er Trouwens, nog één dingje. Ja? Hasto, deze week, ik werd een primeur. Nee. Ah, dat is Pieter. Dat heb ik even helaas net. Ik denk zelfs dat ik een nuancering op mijn primeur voor Fleet Week ontbreng. Een rectificatie? Nou, niet. Nou. Laten we aan tafel gaan, man. Aan tafel. Kom op. Geen voetbal in de Eredivisie, maar de sportcast op de manje, dat is vanzelfs een zekerheidje. Hier aan tafel Geert van Tuin, Andor Faber, de nieuwe anker van Omroep Friesland, Roelof de Vries en natuurlijk de beste man van de KKD. De absolute A-gast is dit. Mark Diemers levert de bal bij hem in en hij doet er wat moois mee. Klaar rondgeschaald. Ja toch? Is dit een beetje het intro waar je verwacht hier is? Als A-gast verwacht je wel zo'n intro, ja. Heel eerlijk Mark, Ja. we hier wel wat goed maatje, hè? Ik weet het, ja, zeker. Ja. Ik heb het nog tegen je gezegd. Ja, zeker. Want we hier in Vriendweeken hebben wij zijn Michael de Leeuw zit hier. Ja. Nou, dat die koer net. Oh. Ander het nog bellen, maar Wacht, Ho. wacht. We hebben nice. hebben we nice. Kom er maar in. Toppers van de podcast, Michael de Leeuw hier. Helaas ben ik er maandag niet bij. Jullie zullen het moeten doen met iemand anders, Mark Diemers. Ik ga snel bij jullie aan tafel zitten om over Cambuur en voetbal te praten. Maar nu zullen jullie toch met Mark moeten doen. Succes! Nou, dat is toch bijzonder aardig van mij. Michael bedankt. Michael, bedankt. Maar goed, dat was eigenlijk de A-keus. Daar is toch bellen met Henk de Jong. Die koe ik net. Nee. Dus eigenlijk ben je toch derde keus, Mark. Het is de eerste keer in mijn leven dat ik derde keus ben. Ja, dat is jammer. Ja, en dat van je grootste vriend van Ja, vroeger. van de samba. Ik heb een primeur. Is dat een primeur? Ik heb een primeur, ja. Oh, een Wisten primeur. jullie dat Ander Faber ooit in diezelfde kinderwagen heeft gelegen met Mark Diemers? Wisten jullie dat? Ja, dat is ook geen nice. primeur. Dat is wel nice. Ja, toch? Nee, dat is Zelfde wel zandbak. nice. Zelfde zandbak. Nee, Zandbak alles. was het, hè? Ja. Nee, jongens, Vlien Wieke, toen hingen we wel echt grut nice. Echt, toen hingen we een primeur. En eerlijk is eerlijk, Geert, Do hier is de primeur. Ja. Want Do heeft zei van, Cambuur zil er alles ontwan Wacht even. om Sander van der Heijden waarom te hebben als assistent. Nee, geen applaus jongens, want dat past niet bij mij. Maar ik heb uiteindelijk zijn Sander van der Heijden we tussen weken ondroegen als assistent van Henk de Jong bij Cambuur. Ja. En is dat gebeurd? Dat is wat ik zijn heb. Dat is een journalistiek wel zoen, een knap stukje werk. nuancering. Ja, maar is dat er gebeurd? Nee. Oh. Dat wil zeggen, daar is wel op praten. Alleen, ik kan er net achter komen waar het precies net goed zit. Ik heb nog wel begrepen uit uitermate betrouwbare bron van mij binnen. 2? Oh. Het was er nou 1. Oh. Maar dat het niet aan Sandor ligt. Die zou wel willen. En ik heb ook uit betrouwbare bron vernomen... Diezelfde? Nee, andere. Dat het bij Cambuur ook niet aan de financiën ligt. Er is wel ruimte in de begrutting. Maar wel had het dan wel hoor. Ja, dat is nou de vraag. Want dit liep het mij binnen de twee belangrijkste hobbels. Er is in het West die het Jimmy zijn. Jongen, Henk de Jong leidt er jij eruit als dat Sander van der Heijden komt. Dus dat is ook een benadering, maar dat is wat ik echt jet heb. Ja. Dus de berichten stromen binnen, jongens. Postdomel, vleeren, on en on. Het is echt net een leeuwen. Maar eigenlijk heeft Maar het dus Vlien maar Wieke. krijgt net hut. Vlien Wieke heeft ook journalistiek zo'n een topprestatie leveren, Nou. alleen het klopt er net. Nou, dan heeft de zaak een wanprestatie leveren. Het is toch elke Maar Ik mag Geert een beetje verdieren, ja, want ik heb natuurlijk ook mijn contacten binnen de club. Er is binnen de morgen van de trainerskamer echt wel hoe praat. Zeker weten. Er is best wel hifke bij de trainers van hoe zoen je hem steent, zien hoe de komst van een extra assistent in de persoon van Sander van der Heijden. Alleen nog, voor de meesten die vaak in het Cambuurstadion komen, de trainerskamer, die zit gelijk links en de directiekamer, die zit gelijk rechts. Dus ergens is het er van links naar rechts hing je hem denk ik. Maar nou hebben we hier heel dat weet ik toevallig dus net, ja. hebben we hier een van Cambuur om tafel zitten. Mark. En wat voor je, hè? En wat voor Echt je? een aangast. Lever de bal bij Ja, hem in en het ja, komt goed. ja. Mark, zover. een A-gast. Wat zou je ervan vinden als Sander van der Heijden weer waarom komt?
Wat is net kijk, Rogiet? Ja, nee, ik broodje aapverhaal volgens mij heb ik van de week gehoord. Hè, Nee, Roelof? dat Toen stond, wij, dat stond dat heeft op een socials, jongen. ja, Dat het een broodje Nee, aap weer. Nee, Ik- maar ik- dat kan Roelof Maar zou dat kan van mensen die normaal gesproken Ja. regelmatig broodjes aap afscheiden. Dus dat moet je ook weer nuanceren. Maar het is wel mooi dat hij zei het Roelof, want oude Wensje wie het volgens mij, je weet, ze nou even een visje halen bij Hollander. Oh, geen reclame. Nee. Nee? Bij een Hollanders willekeurige viszaak in Nou, de Jouwen. gezonde apotheek is ik lekker en neem maar op. Ja. Maar in ieder geval, neusje van de zalm. En wij zitten er, Bert Hollander zit in de raad van commissarissen van Cambuur. Dus wat een volle toeval. Mark Diemers, de beste speler van de KKD trouwens. Die zitten er om tafel. En we gaan zitten. Bert Hollander was niet zo blij met Dijkgeert. Die klopt helemaal niks van. Broodje aap, broodje vis aap, in dit zei geval. hij. Broodje haring was het in dit geval. die zei, was niet, toch? Ja, Hij klopt. was niet zo blij. klopt. Maar toen zei Bert, heeft die Sander zelf ook gebeld? Zei hij. Ik ga daar niks over zeggen. Nee. Oh. Oké, maar En heeft hij Art ook gebeld? Nee, die heb Ga je ik ook- niet ga je gebeld. niks over Nee, dat kan ik eerlijk Nee, maar dat wie mijn idee dat van kan ik wat... eerlijk wijzen, dat heb ik net in. Maar op dat moment vond ik dat ik nog net heel noodzakelijk, omdat het in een fase weer dat het misschien komen zou. En dus dan nou ja, dat gaat alleen maar gebeuren. Ja. Maar Soes het ook nog eventjes weer waarom naar de vraag, Mark. Soes het appreciëren. Soes het leuk vinden. Als Sander van der Heijden weer waarom komen zoeken. Wat dus net gebeurt bij Cambuur. Nou ja, ik heb een hele goede band met Sander natuurlijk. Gewerkt, ik denk een jaar of 12 geleden bij Cambuur. En nu bij de Graafschap natuurlijk 1,5 jaar succesvol mee samengewerkt. En Sander is natuurlijk op tactisch gebied heel erg goed. En ook een fijn mens. Dus Had Henk Sander nodig? nee, dat denk ik niet. Ik denk dat Henk het ook prima alleen kan. Ik denk dat Henk ook kundig genoeg is om het zelf te kunnen. En ik denk dat we ook 2 prima assistenten daarbij hebben. Daar wordt altijd veel over gezegd, maar ik ben het daar totaal niet mee eens. Ik denk dat wij 2 prima assistenten hebben. En die ook tactisch vermogen hebben om wedstrijden te lezen en om goede dingen daarin te doen. Dus, Rick Rijnsma en Jeroen Burghuis. Zeker. Steurt dat hij dat de Savolle ek over die assistenten praat wordt? Want Ja, nee, ik vind dat wel eens jammer, weet je. Omdat, kijk, ik ben er niet bij in de trainerskleedkamer. Maar ja, ik zie daaromheen natuurlijk wel heel veel dingen. En ik maak natuurlijk alle trainingen mee en alle tactische besprekingen. En veel supporters en mensen eromheen, die zien dat allemaal niet natuurlijk. Dus die zien alleen 90 minuten. En die zien dan bijvoorbeeld dat, nou in dit geval, als ik Emmen bijvoorbeeld als voorbeeld noem, een wedstrijd waarin een tactisch plan doordacht is. Op het aanvallende gebied. En dat eigenlijk precies uitkomt zoals wij dat door de week trainen. Alleen wij dat als spelers niet goed genoeg uitvoeren. Ja, en dan krijgen we, de assistenten zijn te jong, zijn onervaren, hebben geen tactisch vermogen. Nee, dat is natuurlijk, ik vind dat echt een hele grote bullshit. Ja, maar Dus, dat is wel wat op diezelfde socials nogal vaak rondgeeft. Hè? Ja, Er is geen plan, er is geen plan B, laat staan een plan A. ja, maar, Cambuur speelt opeens 5-3-0-0-1, weet ik veel wat Ja. voor systemen. ja. Dat je denkt, ja, maar waar gaat dit over, jongens? Ja, vind ik ook. Kijk, ik denk, als je het dan een beetje breder trekt dit seizoen. Ik kan eigenlijk alleen meepraten sinds ik er ben, want daarvoor is het niet zo chic om over mee te praten. Alleen, ik denk sinds ik ben gekomen, jong Ajax, moeten wij winnen. Ja. We hebben denk ik een prima tactisch plan. Roda, vind ik ook dat wij het beter Helmond kans Sport, hebben was gehad. jij er toen al? Nee, toen was ik er nog Had niet. je ook Nee, moeten winnen, hoor. Dus Roda moet je eigenlijk winnen. Ja. Nou, dan heb je Jong Utrecht. Moet je de strafschop in schieten, hè? Daar heb je gelijk. Jong Utrecht, hoog of laag? Over het standbeen heen, maar Precies. Jong Utrecht, en niet twijfelen. precies. Jong Utrecht, die moeten we winnen. Emmen is wanprestatie van ons als team. Dus die verlies je terecht. En de afgelopen wedstrijd, VVV, speel je helemaal van de mat af. Ja. Dus om maar aan te geven, uit de laatste 5 wedstrijden hoor je eigenlijk 12 punten te pakken. Nou ja, dat horen wij gewoon te doen met de kansen die we krijgen. Als die we vervolgens missen en horen dat de assistenten of de hoofdtrainer niet goed genoeg is. Ja, dat vind ik niet eerlijk. Nee. Dan vind ik ook dat ik daarvoor op Nee, moet maar komen. nou is het wel zo, en dat ik heb de assistenten jong en talentvol genoemd. Trainers zijn is ook een ervaringsvak. Mhm. Dus het zou wijzen kunnen dat aan die trainerstaf nog wat ervaring te voegen, dat wel echt letterlijk iets toevoegen kan. Dat zou misschien heel goed kunnen. Kijk, dat is natuurlijk wel een feit dat ze inderdaad niet op die manier niet ervaren zijn. Alleen hebben wij het geluk dat we bijvoorbeeld ook 3 hele ervaren jongens hebben. Met Kief de Belt, met De Leeuw en met mij. Ja. Hè, waarin wij ook dingen kunnen ondersteunen of ook constant met de trainers in contact staan. Dus ik denk dat dat gewoon een hele goede wisselwerking is. En weet je, voetballerij, ik weet dat het zo werkt. Maar goed, als je die 12 punten wel pakt uit de laatste 5 wedstrijden. Ja, dan hebben we hele goede assistenten en dan hebben we tactisch goed gezien. Maar wordt er weer een beetje laag Zo op de is het club? wel.
Wat zei je? Is het weer een beetje gezellig bij Cambuur? Ja, nee, je hebt de laatste wedstrijd gewonnen natuurlijk. Dus dan is het altijd... Daarvoor, Mark, wie het wol gespannen in die weken van VVV. ja, zeker. Nee, dat voelden we allemaal. En dat voelden jullie denk ik als media ook. En daar heeft ook wel eens tocht van, waar ben ik in godsnaam aan begonnen? Nee, dat niet één moment eigenlijk. Nee, absoluut niet. Nee, ik ben heel erg blij dat ik terug ben gekomen en ik voel me hartstikke goed. Ik hoop ook dat dat op het veld te zien is. Dus nee, ik voel me echt als een vis in het water. En het is fijn dat ik weer terug ben bij de club. En voor mij was het heel makkelijk aanpassen natuurlijk, omdat ik iedereen ken. Nou, ik kon weer lekker mijn huisje instappen, sleutel in de deur en ik was lekker thuis. Dus nee, voor mij was het hartstikke prima. Ja. Ben je toch ook weer een beetje vrolijk, Roelof? Ja? Ben ik wel een Ja, beetje ben je een beetje vrolijk? Ik ben... Wie die dat vrolijk dan? Nou, nee, gewoon ik een zit vraag. er lekker in. Zit er lekker in? Ja, dat is altijd zo'n mooie, moderne... Zit er lekker in. niet Want, zeggende term de shockcijfers van die nieuwe programma, jou daar heb ik alle reden voor? Ja, ik ga geen zorgcijfers doen nog. Nee, ga je met zo'n jongens? Het programma Ik heb van zoen, Roelof? ja. Ja, Fries Ik heb Beide. Beide afleveringen. Beide Ja, alleen. Wat ik is heb- sympathiek dat je met even zoenen. Ja, Dat is vind ik het ook, fijn. Mark? Het programma? Nee. Ik heb de eerste politiek, hek, Mark. die Ja, hek ik heb- weet. ik ga het niet met rust zien, maar ik heb de tweede hek jongen. Waar hier is de gast? Aurone Vreed? Piet Fortuyn. Pim Fortuyn? Zo. Oeh, dit is... Hoor dat zo van tevoren bedachte grap. Hè. Hij is zo Nou, slecht. maar dat is wel een aangast. Hij moest wel Dat is een lachen. aangast. Ja, Ja, dat is een die haalt categorie. Ik haal ze gewoon terug. Jongens. Jelle Soeterdaal en Johannes Kramer. Zo. Ja. Oké. Ja. Die zo. Ik moet toegeven, geen Mark Diemers. Geen Mark Diemen. Nee, dat is echt een aangast. Maar wat we hier En wat ook we hier geen- onderwerpen- Dankjewel, man. En Edgin Janowitske, de burgemeester van Nee, want Ze ik zijn ga wel hier, stel van Vist. ik ga hier Nou de ja. programmabegroting van 2024 van Zuid-Friesland. Ik ken hem al inderdaad. Ja, ja, ik ik heb- jou wel waarom, want hij... Nee, die had zo mijn bureau al hellen. ja, alsjeblieft. Want ik denk, daar heeft wel wat werk te doen. Nou, het hoeft hier net om politiek te gaan, het gaat hier over sport. Maar ik heb er een maar rollen voor gehoord. Ik zei, vrede morgen app te komen. Ik zei, moest Janne Wietske bij die moet komen. Want die het wel, daar speelt het natuurlijk van alles in dat Noorderhoek daarin. Zeker. Dat is wat de meesten nu praten. Dat is nou precies een gast die het op de Vredejoen hier zitten moet. Dus Om Janne daar te Wietske ziet om tafel. Dus, wat doet Roelof? Die zei, Hesgelijk, ik bel die Janne Wietske. Ja, Nou, dat dat zou je, dan doe ik dat voor. ja. Ja. Dus dan kom je uit bij de afdeling voorlichting. Wat zei die afdeling voorlichting? Dat vinden wij niet nuttig. Ja, dan breekt mij de klomp. Ja. Dan ja. breekt mij de klomp volledig. Dat vinden wij niet nuttig. Ja, kom even op. Maar de officiële heeft andere verplichtingen. Ja. Officieel. Ja. Maar bij Officieel. mij breekt de klomp. Zij ook zo en dat vinden wij niet dat nuttig. klopt. Dat ja, klopt. ja. Ja. Maar Kan ik goed, niet om ontkennen. dan vervolgens Pim Fortuyn te bellen, je het ook wel even. Nou, Janne Wietske hier gewoon zitten, mat, jongens. Echt weer. Oké, nou ja, misschien na je weekend. We beginnen naar de stellingen, jongens. De stellingen, en dan wist het als vriend van de show, Mark. Hè? Gewoon Zeker. kort antwoord. We beginnen met Geert. Henk Veerman scoort komende vreedje in Cambuur. Ja, waarschijnlijk wel. Doe die altijd. Ja, oké. Ja, Roelof, JRV-middenvelder Levi Smans verzint een basisplakje in NEC. Ja. Ja, Andor. Cambuur met in januari Milan Smit, hier van de Go Ahead Eagles. Nee. Nee. Mark, ik heb echt meerdere keren toch dat ik het allereerste doelpunt mootje zoe in het nieuwe stadion. Ja. Ja. Geert, ik baal ervan, maar ik heb als een gimprimeur. Ik baal als een stekker. Ja, dus. Roelof, de relatie tussen Andries Noppert en Robin van Persie komt nooit meer goed. Oeh, weer dubbele ontkenning, hè? Ben je het ermee eens? Ja. Dan is het een ja. Andor, dat Sander van der Heijden net naar Cambuur gaat, is vooral goed nieuws voor Remco Balk. Ja, zeker. Ja, hè? Ja, oké. Ja. En de laatste is van Mark. Tjin Volendam krijgen we weer een strafskop. Ja. Ja? Maar die dan ga neemt jij niet, ga jij niet nemen. Hij neemt hem net. Nee, ik neem de volgende niet, nee. Nee, de volgende zeker? is voor iemand anders. Ja, echt? Ja, Maar dat is de beste trap. Ja, dat vind ik ook wel. Alleen vind ik dat ik nu 2 heb gemist. En dat het ook mijn verantwoordelijkheid is als aanvoerder om hem nu aan iemand anders te geven. Plus het feit dat ik wil dat het de nadruk zeg maar, van de mensen vooral op mijn spel komt te liggen en niet op mijn penalties. Want ik ben natuurlijk veel in de stad aangesproken op mijn penalties. En daar ben ik nu inmiddels ook wel even klaar mee. Dus, Wat zeggen ze dan? nou ja, goed. Je speelt zo goede wedstrijden, maar dan mis je die penalty. En dan zeg ik eigenlijk van, ik heb liever dat ze zeggen, je speelt goede wedstrijden. En die penalty even niet. Dan straks weer... Of je speelt Weer over die waardeloos, maar die penalty ging erin. ja, precies. Maar dat kan ook. Maar ik vind ook gewoon dat het mijn verantwoordelijkheid is. Dus ik heb nu 2 keer gemist. En nu is een keer iemand anders aan de beurt. En over een maand of 2, dan is
Dan is het weer een beetje gaan liggen allemaal en dan pak ik hem weer. Maar je Ja, wordt een opvolger qua penalty-nemer, waar neemt Mark. hem? Nou ja, we hebben Afolabi normaal gesproken of Michael de Leeuw staat ook op de Afolabi lijst. voetbalt niet, hoor. het zal- Afalabi het Achillespezen van papier maché. Dat gaat niet lukken, hoor. Die zien we voor de Volgens winter mij toch is hij weer op de terug. weg terug. Dus, Is dat zo, ja? Is dat zo, ja? tenminste, het ging afgelopen week beter met hem. Dus ik hoop dat hij ergens deze week weer kan aansluiten. Oké, maar ik heb misschien een primeur, jongens. Zo, ja, maar want misschien- ik heb een primeur. Maar ik heb een idee van eventueel wat dan de penalty nimmer kan. Want Van Joert traint, ja, het zil Jim deugd van. Robin Malin traint hem mooi bij Cambuur. Nou, dan weet je het vast. Oké, ja. Dat Ja, is jij mooi. kijkt verbaasd. hè? Ja, ik wist het niet. Nee? Nee, ik wist het niet. Ja, dat wordt als in de klaar met Je m'appelle Mark. Oh, ja. Nee, ik ken Robin wel. Ik heb natuurlijk vaak tegen hem gespeeld. Dat dus, is lekker in aanloop naar de wedstrijd met Volendam. Die Ja, kan alles vertellen. Ja. Ja, precies. Hij volgens mij hier nog een contract voor Ian hier. Dat doen nog een Ier terug. Ja? Maar dat hij ze gewoon stopzetten. Oké. En, maar goed, is een jongen met een blessure. Ik moet eerlijk zeggen, bevoorlijke Arjen, dan geschiedenis. wist Roelof en ik, vastzitters van de Robin Molen fanclub. Ja. Ik ben wel eerst iemand die het even de kat uit de BMC wil. Want hij is zo lang geblesseerd geweest. Ja. En als hij op kunstgras spelen maat, dan verbrijzel je zien knibbels alle minuut. Dat hoeft niet. Hoeft het, hij hier niet. Het Cambuur dat natuurlijk thuis net, maar daar ben je in de KKD nog wel een aantal kunstgras. Trainingsfield. Trainingsfield is geen kunstgras. Nee. Ze trainen bij... ja. Oké. Maar dan komt de kokmeel aan ze weer waarom, hè? Elke vrije trap. En dan is hij een trappel. Komen die wormen omhoog en dan komt moeten we hij... Ja, maar Nou, Mark heeft ook een hupje, hè? Ja, maar dat wordt natuurlijk ruzie in het veld. Nee, Waar neemt ja, de ik- corner, waar neemt de ja. vrije trap? Jij, Och, jongen, dat wordt alleen maar bonje. Nee, ik ben hier een beetje verbaasd over. Ik heb het natuurlijk nog niet gehoord. Hè? Dus we zien het straks wel. Nee, Ja. maar hij is van harte welkom. En het is mooi dat hij, ik denk in eerste instantie zijn fitheid op peil kan gaan houden. Want hij zal wel een tijdje... Ik denk dat hij bij Volendam weg is gegaan en sindsdien geen club heeft gehad. Dus Contract ontbonden, ja, op precies. eigen verzoek. Dus ik weet niet in hoeverre hij fit is. Of, maar goed, Hij heeft natuurlijk wel de prima speler. creativiteit die Jim wel wat meer broeken kennen. Maar waar moet Mark dan staan? Ja, Fiesta onvallend. Maar kan jij samen met Molen? Tuurlijk. Nee. Geen idee. Nee, hoe dat is dat- toch Fiesta hoe- onvallend, hoe dat jongens? trainen- Dat is wel aanvallend. Ga jij dan ja. aan de 8? Maar Van Malun op de 8. Jim Sissen, Maleu en Diemers op het middenveld is de onvallend. Maar al een keer spelen De Leeuw en Diemers. Dat is toch lieke onvallend. De Ja, Leeuw maar is ben eigenlijk een spits. Ja, maar De Leeuw is meer een loper en Malun niet. En die maakt de onderbal komen en die is onder de bal sterk. Ik denk dat Het is meer nou Molen ja. wel een beetje hetzelfde type is als ik ben. Waarom Dus ik weet niet in hoeverre... Maar goed, dat bedoel ik. daar ga ik ook niet over. Wat Daar gaan knokken om de trainers eindbaas, gelukkig jongens. Dat is Ja. juist, want ja, sorry Arjen, we worden weer wat tactisch. Haaland. Mark liet hem vaak waarom zakje om op het begin van de opbouw om de bal te Ja, dat is komen. goed. Als je dan Molen Jipper ha, dan haal je echt daar nog in die het in voor het stekken kan. Want De Leeuw is natuurlijk net een speler die het een stekpaas Jan ken en dat hij maar Molen. Maar waarom net Dus omdraaien? ik Dan kan Mark meer op zien. Ja, nee, ik speel nu de laatste... Tegen VVV speelde ik ook wat hoger op het veld. In de eerste wedstrijden heb ik inderdaad wat meer de bal gehaald. Ja. Dat komt ook omdat die wedstrijden bijvoorbeeld Mercera centraal speelde. Dat is een rechtspoot. Dus ja, het wordt nu tactisch, Arjen. Ik hoor dat je daar niet in mee kan, meestal. Maar dan, Daar word je- Ja, dus ik praat met heb Silus. natuurlijk een abonnement op de voetbaltrainer. Maar, Oh, ja, keurig. zeker. Nee, maar dus Mercera speelt die ballen met links niet heel graag tussendoor. Nu hebben we Nieling daar spelen. Dus kan ik ook automatisch wat hoger gaan staan. Dus dan krijg ik makkelijker die ballen tussen de linies door. Ja. Dus, Maar heel eerlijk, Mark. Robin Molen, leuk. Maar ik hiel er een spits erbij. ja. Ja, toch? Ik ga niet over het selectiebeleid. Nee, oké, dan vraag ik het ook maar niet. aan... Je kunt er beter een spits, Helje. Een fitte spits. Ja, een fitte spits. Ja, Want die Afolabi, dus van hij komt er weer aan, Afolabi. Ja, volgens Nou ja, mij. ik- Tenminste, ik heb vorige week gesproken en hij zei het gaat steeds beter. Het gaat weer de goede kant op. Hij is inderdaad binnengekomen met wat Achillespees problemen. Ja. Misschien eigenlijk wel wat te vroeg gebracht ook misschien wel. Ook door zichzelf vooral, omdat hij zelf heel graag wil. Ja, een beetje een terugslag gehad en volgens mij gaat het nu weer de goede kant op. Dus ik hoop dat hij ergens deze weken er weer bij kan zijn. Ja, maar wat je net met Doodzouders niet kreeg van... Ja, ik dacht, misschien is dat toch wel een alternatief. Milan Smit is derde spits bij Go Ahead Eagles. Ja, waarom hier hè, in de winterstop? Hey, dat is wel, weet je... In ieder geval een jongen voor de strafskop. En speelde bij Go Ahead Eagles net. Ja, hij speelde net bij de Go Ahead Nee, Eagles. helemaal niks. Nee, en toch denk ik net dat dat een oplossing is. Nee. Nee. Want? Het is ten eerste Milan Smit, die had het begin dit seizoen echt net bepaald hele goede wedstrijden spelen. Wil duidelijk dat hij maar de rollen ergens hoor ziet. Voor hier had hij prima wedstrijden spelen, voornamelijk op de linksboeten. Het is natuurlijk wel hier mij een neusje voor de goal. Maar ik denk dat Afolabi, en die zult toch maar ik hopen in de winterstop wel fit wezen. En dan hij De Leeuw achter de hand. Dan heeft het prima spitsen voor de KKD. Dan hoe je net nog wat te investeren in het waarom van Milan Smit. Paul Gladon is trouwens ook nog transfervrij. Paul Gladon. Maar Heb jij nou met gevoetbal trek er misschien? heel betoog op waarom de Gladon spits speelde bij voor mij bij komt. Emma. Gladon. Ja, maar het bij is natuurlijk Fortuna. wel, het is natuurlijk wel... Nee, bij Fortuna heb ik ook niet meer gespeeld. Nee, het is natuurlijk wel... Ik weet niet hoe fitheid van bepaalde jongens is. Maar als je dan toch over fitheid hebt...
Ja, dat zijn waarschijnlijk jongens. Gladon komt bijvoorbeeld uit zijn kruisbandblessure, dat weet ik. Omdat hij vorig jaar met Alaft heeft gespeeld bij, Een ploeg uit Armenië. bij Noah. Armenië. Noah, FC ja. Noah. Dus die jongens hebben waarschijnlijk ook een jaar niks gedaan. Dus die zijn er ook niet gelijk staan. Dus Nee. ik denk dat dat een beetje... Niet doen. Nou ja, goed. Wat ik zeg, dat is niet aan mij. Maar ja, ik Het is in het MCL al te druk met Cambuur-spelers. We moeten net nog meer van zoeken naar. Helder. Helder. Maar Ja, punt. nevens mij, FC ja, MCL. volgens mij is het Safir, Andor. Echt? Ja, echt? Ja. Nou, steeds maar. Ja, kom er maar in, jongens. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, normaal dan doe ik dit altijd het intro, maar Jim vindt het vaak te makkelijk. Hè, want dan voetballen het Cambuurtje in Volendam en dan zeg je... ja, het zal Veerman wel wezen of Robert Muren. En dus hebben we nou de rollen omdraaid. De eer is aan jou, Andor. Ja, nou ja, ik zou zeggen, we hebben al een triple A-gast in deze show, maar er kan nog een triple A-gast bij. Nog hier. Je mij natuurlijk rieden waar dat is en zat het jet onder een tafel met een gast. Maar de gast de eerste vraag Tuurlijk, stellen. ja, maar natuurlijk. Ja. Ja. Moet Waar met jou hing het Nederland rode voor telefoon? wezen, maar is het iemand aan de Cambuurkant? Ja. ai, aan de kant. Bent u een voetballer? Nee. Bent u een vrouw? Nee. Bent u een trainer? Nee. Nee, voetballer. Oh jongens. Mark? Is geen voetballer, hè? Nee, Geen nee. voetballer? Oh, zijn Geen vrouw, geen trainer? Geen voetballer. Maar wel Cambuurkant. Ben je Henk de Jong? Nee. Is toch een trainer, joh? Oh ja. Geen voetballer, Jongens, geen ik heb trainer, een wel tip. uit Cambuurkant. Hij heeft nog nooit een penalty mist in zijn carrière. Erik Bakker! Die heeft wel in je mist in MVV. Oh, maar geen Erik Bakker. Geen Erik Bakker. Dat was wel een goeie geweest. Nog nooit Maar mis. het is geen voetballer. Ja. Nee, heeft u nog nooit een penalty gemist waarschijnlijk. Het is wel een voetballer. Nee, het is geen Hij voetballer. zei van net. Nee, maar Hij zei... Nee, Nee, nee. Maar het is maar een dan is hij dus momenteel ook niet een Bent u voetballer. aan het jokken? oké. Bent u aan het jokken? Bent u stiekem wel een voetballer? Cambuurkant. Dus het is een oud, Nee, het is een oud voetballer, een ex-voetballer. En nooit een penalty mist? Ben je een oud voetballer? Ja. Ja. Oké. Oud voetballer. Cambuurkant. Ja, Nooit een penalty mist. dus, is niet Erik was, Bakker, dat kan niet. was u een spits? Nee. Lieve hemel. Dit is wel lastig hoor. Ja, jongens. Hans. Heeft u met Diemers gespeeld? Ja. Oh, dit is leuk. Dit is leuk. Oh, Mark, help En dan ons. moet dat Maar wel ik iemand... zou willen dat ik een vrouw was. Oh, ik hoor het! Nou? Ik hoor zijn stem. Ja, Nou, zeg lekker je man. dan? Ik had al een Ik beetje zou vermoeden. willen dat ik een Ze vrouw noemen was. hem, we hebben nog over hem geappt. Ze noemen hem ook wel, hij noemt zichzelf ook wel de Messi van Friesland. Oh, Lucas Bijker, Ja, dat meen ik. ja. Is het Lucas Bijker? Ja. Oh, man. Heerlijk. Daar heb je hem hoor. Heerlijk. Lucas, Messi van Friesland, Messi van Cyprus. Ook. Ja, zeker. vertel eens Lucas, wat doe je tegenwoordig? Geen voetballer meer hebben we gehoord. Momenteel even niet. Nee, hoe is het nou toch mogelijk? Want je hebt nog meegetraind bij Groningen, toch, meende ik? Ja, nee, dat klopt. Alleen, dat is uiteindelijk is daar niks van gekomen. En, nou goed, en op dit moment heb ik ook zoiets van, er moet echt iets goeds voorbij komen. Ik ben nu weer terug in Nederland met de kinderen. En ik merk dat een beetje vastigheid zou ook goed voor ze zijn nu. Dus het is nu, als er echt nog iets goeds komt, dan wie weet. Maar we grijpen niet meer alles aan. Nee, je bent klaar dus met de voetballerij. Je bent met Nee. voetbalpensioen dan. Ja, voorlopig wel. Op dit moment nog wel. Ik hoop dat het tijdelijk is. Wie weet dat er nog iets komt. Maar ik ben ook druk bezig nu met andere dingen. Ja, want ben je fit? Ik ben topfit. Net zo fit als Afolabi. Afolabi? Nee hoor, je zult schrikken als je me ziet. Topfit. Oh ja, we gaan schrikken. Ja, oké. Maar ik heb 2 stellingen voor Lucas Bijker. Nou, Lucas Bijker, je moet kiezen. Thomas Pol of Lucas Bijker? Ja, dat is toch simpel. Zelfvertrouwen. Nee, Messera of Lucas Bijker? Kun je het me nog makkelijker maken? Mats Keulert of Lucas Bijker? Ja, altijd Lucas bij. Wat jongen die technisch directeur in Friesland en Noord-Holland zoenjes zitten. ja. Nou, volgens mij wouden ze Lucas wel hebben. Wie? Maar die zijn geen geld. Cambuur. Ja, klopt dat, Lucas? Ja, dat weet ik niet. Ik weet niet of dat echt zo is. Maar nou ja, goed, ik moet eerlijk zeggen, ik heb er zelf ook wel over nagedacht. Hoor. En ook wel met mensen over gesproken. Maar ja, dat ligt natuurlijk gevoelig.
En dat snap ik. Vanwege Maar, die oerstap in het verliezen naar Heerenveen. Oh ja, dat is ook zo. Ja, was je even vergeten, hè? Dat zal het zijn. Die lach is mooi. Ja. Iedereen maakt fouten, Maar vriend. nee, dat is natuurlijk, natuurlijk wel een heel belangrijk ding. Dus in die zin, ja, kijk, ik heb er zelf ook wel over nagedacht, hoor. En ja, kijk, als het zover zou komen of kan komen, ja, wie weet, het zou misschien wel mooi zijn. Maar aan de andere kant, ja, iedereen moet het wel willen en iedereen moet erachter staan. En ja, zolang dat niet zo is, dan heeft het ook helemaal geen zin om erover na te denken. Maar Mark, daar had natuurlijk mij Lucas op Cyprus voetballen, net bij dezelfde ploeg. Maar daar had hem wat meer in actie zien als wij. Ja. Kan hij nog mee komen bij Is je? hij nog goed gedaan? Ja, zeker weten. Nee, Lucas is uitstekende linksback. Dus links centraal kan hij ook prima spelen. Dus, Heeft hij nog een wasbordje? Hij, dat begon wel een beetje te verdwijnen. Maar dat kan ook wel in die drankjes op Cyprus, denk ik. Dat kan door die wekelijkse eitjes met Mark. Ja, we gingen altijd wel door de week altijd naar de Fun Factory toe. Hè? En dan gingen we met de kinderen spelen. En dan gingen we altijd wat eten bestellen. Oh. Nou, dan nam ik altijd de salade. En Lucas meestal, wat was het Lucas? Dunne kebab of zo, hè? Ja, zoiets. Nee, joh. Nee, Lucas die is nog hartstikke, tenminste hij was vorig jaar ook hartstikke fit. Ik heb nog 1 keer tegen hem gespeeld. Dus toen ging hij er trouwens wel af met 3-0. Maar hij was wel fit. Ja, maar even concreet. Jij bent natuurlijk geen technische man. Maar jou wordt er een klap op. Lucas Bijken naar Cambuur? Ja, wat mij betreft, je weet Maar, mijn... maar jongens, als het zo makkelijk is en als ze zeggen van er is geen budget. Ze hebben net een grootverdiener uit Cyprus binnengehaald. Als die nou 10% afstaat. Dan staat vanavond die foto online, hoor. Staat vanavond die foto online? Welke foto? Ja, heerlijk. Oké. Ja. Nee, maar Lucas, ja, natuurlijk. Maar goed. Daar hebben we het niet over. Nee, precies. Nee, hij ligt natuurlijk in die zin gevoelig, zeker bij de supporters, denk ik. Maar ja, op een gegeven moment, wat ik zeg, ja, iedereen maakt fouten, hè? Ik vind dat exact kinderachtig. En dan is het dit kan ik me zo'n ophef hoe die trainster van de Ajax vooral die het zijn had dat ze vroeger wel maar haar heid leuk bij Feyenoord op de tribune zien. Nou, wat erg, en dat wordt dan weer helemaal een ding. Dat denk ik, jongens, we hebben het toe. En dat is hetzelfde nog maar Lucas. Die had die keus maken. Ik weet net precies met welke hier, maar het is Tien. En dan wordt dat hem nou nog nijdroegen. Ja. Komt erop, jongens. Ja, Dan ben je er niet. Maak het dat ik je zak uit trouwens. Maar dan ben een peer. Maar En ik denk die dat het Utrecht in zich de club dan. ook net zo volle uitmaakt. Ja, dat is meer een Tuurlijk niet. sentiment bij een zeker niet. Mag je niet hopen dat het supporters leeft. Maar Tuurlijk, goed, nee. als linksback kun je makkelijk, kom je vaak in scoringspositie bij Cambuur. Want op dit stuit is de linksback is gewoon topscorer van Cambuur. Ja. Absoluut, ja. Nou, wie weet dan, Lucas, Nijwieken. Wanneer is de presentatie? Ja, een beetje reclame is nooit slecht. Dus wie weet. Oké, nou, heel erg bedankt. En nou ja, Nijwieken zoekt een Altijd goed, seizoen. mannen. Ja, komt goed. Vrijdagavond. Ja, vrijdagavond Volendam en maandag gelijk Eindhoven. Dubbel programma. Maar je bent programma. eraf, dus dat kan prima. Ja, geen enkel probleem. Dat moet nog lukken. 2 keer 9. Messi van Friesland. Mooi man. Dankjewel, Lucas. Helemaal goed, man. Ontzettend, jongen. Hoi. Het vind ik wel mooi, hè, want Mooi mannetje. ik belde mij hem en ik vertelde van, nou ja, Mark Diemers is gast. Dat vind ik leuk. Dan moet je maar zeggen, als ze het niet raden, dat ik nog nooit een penalty heb gemist. Vond hij leuk, hè? Ja, klopt. Mooi gozer. Hey Roelof, verzin het Levensmans een basisplak. Dus zei dus ja. Waar moet hij dan staan? Ja, dat is dan natuurlijk wel een dingetje. Ja, Leicester Oorwagen. Want hij is geen controlerende middenvelder. Daar speelt het in principe Espen van E. Of Condé. Nou werd Condé natuurlijk wel als de grote verlosser op zijs binnenhellen. Maar die had het in ieder geval beurt nog net echt zien litten. En van E onthoudt daar wel. Speelt het goed. Dus ik denk dat hij steen bloot. En dan haast van die oren van posities haast een keus van Smans. Olsen en Brouwer spelen daar. Nou, ik denk maar de wijze waarop Jervin druk zetten wil. En ik dat Brouwers onverder is dat 10 net sneuvelt. En Brouwers doet het ook goed. Ja, nou ja, dan heb je Olsen, wat misschien wel de beste voetballer van Jervin is. Zweeds international. Ze nemen hem wel de Diemers van de Eredivisie. Oh. Ja, een goede voetballer, dat moet ik nog wel een beetje onverdienen worden, denk ik. Maar ja, die speelt het laatste best wel zwak. Zo balverlies, middenpases. Ja, ik vind dat die... Nou ja, ik kan me voorstellen dat Van Persie een beetje 50-50 keus vindt op dit moment. Dat Maar goed, dan met Olsen erop en dan Scoot dus, want hij is een zien, Levensmans. En dan met Brouwers dus naar achteren daar. Nou, dat is dan de afwaging die je match maakt. Ja. Maar aan de andere Brouwers, die doet het goed natuurlijk. Maar qua rendement is het te min. Maar hij komt wel vaak in scoringspositie. Ja, maar ja, had je er niks meer door, hè?
Dus maar de rest komt misschien- er steen en dan komt hoeveel letter komt nog wel het rendement. Ja, letter. Hallo, we zitten in oktober. Ja, maar goed, komt dat rendement maar dan? we hebben het er eigenlijk elke week over Levi Smans. Maar hij speelt nog altijd net in de basis. Ik kan me net herinneren dat we in deze podcast wel heel Levi Smans natuurlijk zijn. Ja, nee, Iedere ja, keer we hebben wel vaker door Levi wel Smans. man, maar- Ja, Oké. zeker. Hij had nou natuurlijk ook in die oefenwedstrijd waar zien Twente. certificaatje oh jongen, dat je de loeren jaren Maar ik Hij eens een klopt keer op de met, oor. want ja, ik lees nou zo'n kwaad de voetbaltrainer. Oh ja, dus zeker. kan ik eens een keer maar iets. Ja, Brouwers in de spits. Ken dat net? Nou, als Nico... Nee, zolang Nicolescu geblesseerd is, Brouwers in de spits. Nou ja. Nou, Nee, Mark, nee. wat vind je ervan? Nee, ik denk dat Brouwers een uitstekende box-to-box speler is. Dus ja, als ik de trainer van Heerenveen zou zijn, zou ik hem niet in de spits zetten. Maar En dan, ja, goed, maar je wil dus een plakje creëren voor een oren. Dus Ja, ja, maar dan, dat- dan begin je ja. het ook een beetje te scowen. Maar dan kun je misschien Smans wel in de punt zetten. En dat hij hem wat uitzakje lid. Dan moeten die centrale verdedigers moeten kiezen. Kiezen ze mij. Nou, als ze mij gaan, komt er weer rond. Nou ja, maar als Nicolescu gewoon fit is, dan speelt hij natuurlijk Ja, gewoon maar bij is hij Nicolescu. fit? Nou, dat is de vraag. Maar we wat zij is net maar in Moldavië, maar West. Nee. Dus ik denk dat de kans wel groot is dat hij weer fit is, maar dat is nog net 100%. En dan ga je Rallis en Karlsbak erachter. Ik denk dat je wel gewoon maar een echte spits in de punt spelen, blauwe matten. Dat is het systeem wat hij nou een beetje En dan hanteert. dus gewoon dan- met rallies. Als Nicolescu net fit is, rallies in de punt. Ja, dat denk ik wel, ja. En dan Brouwers Wolstingen litten of op dat plak Levi Smans. Als het om Ik daar zou gaat. nou, als het om mij laat, zoek nou Olsen eens een keer slachtoffer en dan Smans op 10 en Brouwers op wat meer op 8. Oké, Geert, dat is opvallend stil. Ja, ik liet dit altijd graag om even bij in dit soort intellectueel gedoe. Intellectueel gedoe. Stel lekker voetbal, jongen. Ik ben een liefhebber. Maak het Ja, mooi. maar Ik best een liefhebber. dit Dat komt het net correct op zijn dat ze toen een MVV VVV gaat zitten te jammen. Ja. Oh, jongen. Ik dat- trouwens. Heeft die overtreding Roel van die Jansen. Roel Jansen? Ja. Was wel rood, hè? Dat rood was. Nee, maar je ziet het gebeuren, je schrikt erbij. Ik denk dat die fan die breekt alles al. Heb je gezien? ik heb het gezien, ja. Ja, Roel Jansen, ja. Ja, was in de wedstrijd nog een mooi moment toen wij tegen VVV speelden. Toen maakte volgens mij een van ons een overtreding. Volgens mij Kieftenbelt. In de eerste helft met een tackeltje te laat. En toen kwam Roel Jansen bij de scheidsrechter. En die zegt, ja, scheidsrechter, dit is meer dan een gele. Dit is een donkergele kaart. Ik zeg, nou Roel, dan heb jij wel heel veel donkergele kaarten in je leven gepakt. En toen zei hij, heb je gelijk in Diemers, zei hij tegen me. Dus dat was wel mooi. En nu ging Oh, hij dit is donkerrood, hoor. dit was donkerrood, ja. Deze was niet best. Nee, maar volgens mij gaf we dat zelf ook toen in het interview. Hè? Ja. Roelof, nog eventjes waarom naar Heerenveen. Want wat is de reden waarom Van Persie en Andries Noppen net toch in doorkennen? Wat de reden daarvan is, nou ja, Noppert vindt dat, hij had het verhaal op PW Kliniek Dien, dat hij in de communicatie met Van Persie, dat gewoon net lekker rint. En inmiddels haakte ik wel een beetje meer over aan dat het... Nou, in de communicatie, wat bedoel je dan? Nou, zo, hij speelt het net in Noppert, dus dat heb je dan maar, dan ben je natuurlijk zagrijnig. Maar als je dan vraagt naar redenen waarom dat is en het gesprek daarbij omgaat, dan vindt dat rint dat net lekker maar Van Persie. En het zit ik tussen nou ja, kan Noppert het maar een beetje zitten. Cuperen zit er natuurlijk een beetje bij. Harm Couperus, de keeperstrainer. Keeperstrainer, een beetje chasseerd zo, ja, maar kan Noppert. Maar richting Van Persie, dat zit net lekker. Ze binnen gewoon net maar die keuze in is. Dus dat, De keeperstrainer, eigenlijk... om het hier op Keeperstrainer de- net? Nee. De keeperstrainer, Harm Couperus. Maar de keeperstrainer is het net Dat- niet eens bij de nou ja, haartrainer. dat heb ik van naam. Ja. Maar Ja. de keeperstrainer is toch ook de keeperstrainer van het Hart? Ja. Dus eigenlijk zou het Harm Couperus Noppert maar op een goal. En net Mickey van der Hart. Maar de haartrainer zou het, we zetten toch Mickey van der Hart op doel. Ja. Oké. Nou ja, en dan... Maar goed, en je kunt dan die keuze maken, maar je moet er natuurlijk ook een beetje goed managen. En nou ja, als ik dat een beetje zit er een soort frictie tussen. En of het nou wel goed komt, nou, dat vreeg ik me, ja, dat weet ik net. Nee, maar moet hij maar het altijd... Zit er frictie tussen Noppert en Van Persie? Of zit er frictie tussen de keeperstrainer en Van Persie? Ja, beide. Beide. Nou, lastig verhaal liep het mij. Maar goed, hij maakt natuurlijk Shelley op het trainingsveld. Dat hij gewoon de pannen van het dak zit te keepen. Dan zit hij natuurlijk weer op doel. Zo, het is net iets waarvan je zegt van, nou ja, clash of ruzie en jij eruit of ik eruit in die categorie. Maar ze binnen gewoon inhoudelijk net Marco eens. En de wijze waarop er Marco praat wordt, rint ik net lekker. En nou ja, dat stokt dus een beetje. Wanneer hebben we Van en- Persie aan de tafel, jongens? Al van november, hè? Lampion, hè? Ja, Lampion de dag. Ja, Als hij de Lampion mooi neemt, zit Van Persie op deze stoel. Dat is... Ja. Maar Wel, vergeleken, precies, vergeleken met Mike Diemers. Ben je artiest? Ja. Het is geen Michael van Leeuw. Goed zo. Cambuur, die voetballen natuurlijk vreed. Sneun, dat voetballen Heerenveen, de Utrecht en NEC. Maar wat is de snij? Mark, wat is de snij? Zondag.
Ja, ik weet. Laatste training van FC Eindhoven thuis. Ja, Ja, zeker. Ja. Ben jij Nee, bij, maar denk ik, meer, dan- het is zeker, meer te ja. denken aan een wedstrijd. Oh. Nee? Larnaca tegen Ornorthosis. Ja, zeker. Zeker. Volg je die competitie nog een beetje? De Cypriotische competitie? Ik kijk wel wat AEK Larnaca doet, ja. Dus Zit er nog in de beker? Zit nog in de beker, hebben ze 5-0 gewonnen. Dus ik kijk wel wat ze doen, ja, zeker. Dat heb ik eigenlijk met al mijn oude teams wel, dat ik dat altijd even op live score even kijken wat die doen. Frisia. Nou ja, ook onder andere. Verlent toch? Van FVC. Verlent van dit FVC, weekend. ja. Ja, de derby. Die komt aan. Ja. Ja. Nee, maar ik kijk dat altijd wel. En ik vind dat altijd wel leuk om zeker ook oude teamgenoten te volgen. En ik heb nog wel contact met wat jongens. Dus ja, dat volg ik nog wel. Ja, Is waar Frans je- Sol nog beschikbaar trouwens? Voor Cambuur misschien, want Arie wil nog een spits bij Frans hebben. Sol? Frans Sol, Dat speelt niet die zit op dit moment op de bank, ja. Dus dat zou misschien wel... Ze maakt je wel spits. logische Ja, keuzes daar bij Larnaca, hè? ja. Nee, Eerst het is, gooien ze de eruit en ze zetten nog Frans Sol op de Frans bank. Sol op een bank. ja, het is bijzonder, laat ik het zo zeggen. Maar Ja, kies er iets specifieker over wezen, Mark? Want hoe bist u daar nou eigenlijk voortgaan? Hoe bist u voortpesten? Nou, ik weet niet of ik weggepest ben. Dat vind ik... ik wist nou eigenlijk wel dat het zo kon lopen eigenlijk. Hè. Kijk, ik heb hier natuurlijk in de zomer ook gezeten. Nou, toen was ik inderdaad op statistieken de beste speler van Cyprus geworden. Goed seizoen gehad. Tweede geworden uiteindelijk op de laatste dag geen kampioenschap kunnen vieren. Nou, toen kwam ik terug. We hadden een nieuwe trainer, een nieuwe Spaanse trainer. En nou, we gingen de Conference League in. Dus na een week of 4, 5 voorbereiding gingen we de eerste Conference League wedstrijd spelen. Die verloren wij van Paxi uit Hongarije. 4-0 of Met 3-0 uit. En toen gingen we de week erop thuis spelen. Nou ja, toen wilden we natuurlijk dat goed gaan maken. We wisten dat het erg lastig zou worden. Verloren we 2-0. Dus uiteindelijk over 2 wedstrijden verloren we 5-0 van de Hongaarse ploeg. Actie. Ja, en toen merkte ik al van... Toen gingen er al langzaam wat jongens uit. Die mochten bij de technisch directeur op kantoor komen. En die werd verteld van... Ja, er ligt geen toekomst meer voor jou hier. En je mag in principe uitkijken naar iets anders. Dus er waren al volgens mij 3 jongens voor mij. Nou ja, en toen speelden wij op een gegeven moment een oefenwedstrijd. Onze trainer was er na 7 weken was die eruit gegooid. De trainer die in de voorbereiding was gekomen, dus 7 weken de kans gehad. Eruit gegooid. Die Spanjaard. Die Spanjaard. Dus die heb ik 7 weken gehad. En, het waren 7 prachtige weken. het waren 7 heerlijke weken. En ja, die werd eruit gegooid en toen speelde een oefenwedstrijd. En toen begon ik op de bank, terwijl de hele basis speelde. En ik eigenlijk de hele voorbereiding en de Conference League wedstrijden alles had gespeeld. Dus ik dacht, ja, hier klopt iets niet. Toen mocht ik in de rust gaan warmlopen met 4 andere jongens. En werd ons verteld dat we in de 60e minuut allemaal erin mochten komen. Nou, je kunt het raden. Die andere jongens kwamen er allemaal in en ik mocht blijven lopen. Dus ik merkte af van dit is een raar spelletje. En nou, de volgende dag kreeg ik een appje van de teammanager. En die zei, Mark, kun je elk moment op kantoor komen? Ik zeg, nou sorry, ik heb een vrije dag. Ik ga eerst met mijn kinderen naar het strand en dan kom ik daarna wel op kantoor. Want ik wist natuurlijk hoe laat het was. Dus ik ben dinsdag, volgens mij was het dinsdag om 1 uur op kantoor gekomen. En nou ja, toen werd mij verteld dat het niet meer in zit tussen ons en de liefde was over. En waarom dan? Door wie is de joer? Ja, nee, dat heeft hij niet eens zo specifiek gezegd. Ik wist natuurlijk wel dat de achterliggende reden was, omdat ik wist dat ik de duurste speler daar was. Nee, ik had niet gepresteerd vorig jaar. Ik had een slechte attitude. Maar dan koest toch die statistieken? Ja, die kan de statistieken ja, zijn. ja, nou, dat heb ik ook tegen hem gezegd. Daar was hij het niet mee eens. Hij zegt, ja, ik vind dat je het niet goed genoeg gedaan hebt op de eerste paar wedstrijden van het seizoen na. Toen ik volgens mij 3 keer scoorde uit 5 wedstrijden of zo. En waar zei dat dan? Dat zei de technisch directeur. De Ja. technisch Dus niet de directeur. president. Je hebt daar de technisch directeur zitten. Die, ook een Spanjaard. Nou, die vertelde me dat allemaal. Dus daar hebben we eigenlijk 5 De minuten... Lars Lamboy van Larnaca. Ja, de 5 minuten lopen backvechten eigenlijk met mijn punten tegen zijn punten. En uiteindelijk ben ik een kamertje uitgegaan. Mijn agent gebeld. Ik zeg, je gaat waarschijnlijk een telefoontje krijgen van onze technisch directeur dat ik weg moet. Nou ja, mijn agent die sloeg ook achterover. Die snapte er ook helemaal niks van. Dus nou, uiteindelijk gebeld met de TD en die wilde dat ik wegging. Maar ja, ik had nog wel recht op 10 maanden geld. Dus nou ja, uiteindelijk, nou ja, om iets verder in de tijd te gaan, dan is het verhaal wel heel lang. Ja, mocht ik op een gegeven moment in de 11 tegen 11 niet meer meetrainen. Dus toen mocht ik langs de zijkant met een andere jongen, mocht ik ja, eigenlijk met de bal wat om pionnetjes heen dribbelen. Maar dat En, is toch voortpesten dan? ja, die laatste dagen wel. Dus toen kwam de trainer ook naar me toe. Die zei, ja, je hebt eigenlijk geen toekomst meer hier. En ik vind je een goede speler, maar ik maak keuze voor andere jongens. Ik zeg, nou, heel eerlijk van je trainer. Maar ik zeg, ze moeten me nog steeds geld betalen, want anders ga ik nergens heen. Dus uiteindelijk nou, ja, hebben we zo elkaar gevonden. En nou, hebben we eigenlijk hun gebeld van, nou, dit is wat we willen hebben. En
kunnen we een klap opgeven. Nou, uiteindelijk nog even onderhandeld. En toen was het gelukkig klaar. Want ik had helemaal geen zin meer om dit te doen. Ben ik veel te grote liefhebber voor. Ik hou van het spelletje. En ja, op een gegeven moment mocht ik niet meer meetrainen. Dus, En wanneer komt Cambuur dan op de radar? Want we wist natuurlijk, Cambuur het altijd al interesse gewoon. Nou, eigenlijk kwam het, ik denk, een artikeltje op de VI-website over dat ik weg mocht. En toen hing gelijk Henk de Jong aan de telefoon. Dus eigenlijk kwam die al in een stadium daarvoor, zeg maar, ik denk 2 weken daarvoor of zo. Dus we hebben al die tijd eigenlijk elke dag wel dagelijks contact gehouden. Van hoe staat het ervoor daar? Heb je contract al kunnen ontbinden? Ja, en ik moest natuurlijk nog rondkomen met Cambuur. Dus daar zijn we mee in onderhandeling gegaan. En ook met wat andere clubs. En uiteindelijk heb ik voor Cambuur gekozen. Ben je blij dat we waarom bist? Ja, heel blij. Ja? Heel blij, ja, absoluut. En dat toch natuurlijk een paar keer van, ja, ik scoor het eerste doelpunt in het nieuwe stadion. Want dat is een Het eerste quizvraag, hè? Cambuur-doelpunt. Ja, Even een lietse nuance, oké. want het eerste Ja. doelpunt is maken door de spits van Helmond Sport. Ja, Die oké. eerste Maar ex-scorer bijvoorbeeld van de Johan Letland. Cruijff Arena, eerste doelpunt in de Johan Cruijff Arena, jongens. Kiki Moussampa Kiki natuurlijk. Moussampa. Ja. Dat is altijd weer Ja, waarom. En dan zeker. druk je op die rode knop en dan weer... Hoe de rode knop sprutsen. Hey, bruggetje. Ja, daar is hij weer. Daar is hij weer. Die stiet je natuurlijk al wekenlang hier op tafel. Ja. En we mooien er net op drukken. Nee. Van de Je haatredactie. doet het wel, toch? Maar de haatredactie is op vakantie, jongens. Ja, die zit in Zuid-Afrika. Dat is wie. Nee, maar van... Dus blijf maar wezen. wat? Nou ja. Maar ik weet dat als het leuk vind dat verteld wordt dat zij in Zuid-Afrika zit. Ja, het zit toch op Facebook? Oké. En dan is het waar. En dan is het waar. Maar goed, meestal kind dus komensmarge op een hele grote prijs. Maar pas op het moment dat wij op die rode knop drukken. En dat zal, ja, we weten net wanneer dat gebeuren mooi. Want in principe zal dat nooit gebeuren. Nee, maar want mocht dat het mag een keer, dat mag net. Nee. Maar mocht het een keer gebeuren, dan kun je meestal daar voor een grote prijs in oormerking komen. En meestal die ben nou al manmachtig onder het mailen. Big Leagues, Tamme Rodenburg uit Paraguay. Tamme, Die ja. had ik maild. En Corné van der Meer uit Koortse Tille. Die hebben we ook al maild. Maar even voor de duidelijkheid, staat nou ook onder in beeld. Ja. Ze hebben nog niks doen. Nee. Oh, ze staan helemaal wel niks onder in doen. beeld, maar En ze als hebben ik- niks doen. En als ik er nou op druk, ik krijg toch niks meer te horen van de redactie, toch? Ja, ik gast het. Volgende keer Michael de Leeuw als gast. En daarna Henk de Jong nog. En dan heb ik die ook nog. Ja, Ja. en dan En pas dan weer C-categorie. Maar jongens, het is heel simpel. Ze moeten gewoon of Cambuur of Heerenveen mailen. Zo is het. En het Nee. adres. sport@omroepfriesland.nl. En de naam, adres en de favoriete club. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Nou, Geert, het toch zo mooi zit. Hey, Met de ik heb camera. nog wat in de omwering, jongens. Oh. Ja, nee, dit is echt... Kaarten voor de wedstrijd Cambuur Eindhoven. Ja, het is 21 oktober. Dus Komende maandje. Je wordt door de weekend. En ik weet ook al een vraag. Wat is de vraag? Hoeveel doelpunten had Mark Diemers maken in de eredivisie? Hoeveel doelpunten had Mark Diemers makken in de eredivisie? Dit seizoen? In zijn hele carrière. Ik ben blij dat hij erbij Ik is. kom hier niet mee, jongens. Dat is de laatste keer. Geniet er nog Dat even is toch van. verschrikkelijk, hè? Want ik mag me tot op de concentreren om deze dat is tekst wel lullig. zonder Sorry. enige vorm van autocue op een goede manier op elkaar Geert, te focus. krijgen. Focus. Dan begint wanneer de anker die Ja, begint mijn al een excuus. beetje... De nieuwe Oh, anker. Is echt zo flauw, Kom man. op maar die primeur. Jongens en vankers Is weg. van de Sportcast. Dit binnen het kaarten voor Cambuur en FC Eindhoven. Met een topwedstrijd, werd hartstikke leuk. En de vraag is, hoeveel doelpunten het Mark Diemers scoort in de eredivisie? Sport@omroepfriesland.nl, naam en adres erbij. En waar weet ze nou in het prachtige Kooistadion van Cambuur op 21 oktober. Hartstikke Andor mooi. is er echt. Wist je trouwens hoeveel doelpunten het maken heeft in de eredivisie? Nee, Nee? eigenlijk niet. Maar even een richting, ongeveer. Ik denk ergens rond 20 of zo, denk ik. Oké. Zoiets. Oké, nou ja, goed. Dat Dat, is het antwoord toch? Nee, Oh. geen flauw idee. Ik stuur dat Tel een niet. bekerwedstrijd nog maar? Nee, dat is eredivisie. Geen Alleen eredivisie. een keer. Nee, Nee, alleen Maar de als wij het eredivisie. antwoord al in het witte, hoe komt dat dan? Het zit er gewoon, Wikipedia ligt nooit. Toch? Dat is Dat is toch zo. je Mark, is er één ploeg in de KKD die er echt boven uitsteekt? Nee, ik denk op dit moment niet, nee. Nee. Ik denk dat je wel heel veel ploegen hebben die zouden kunnen promoveren. Helmond Sport, Eindhoven. Den Ja, op Bosch. dit moment doen Bosch, die hè? het hartstikke goed. Hè. Den Bosch doet het natuurlijk goed met die periode. Dus ja, en ik denk dat er heel veel mogelijk is dit jaar. Omdat inderdaad iedereen van iedereen wint. Als je ook de stand bekijkt, volgens mij staan wij op dit moment 15 of 16 uit mijn hoofd. 15, We hebben 10 punten, maar als we een wedstrijd winnen, staan we zo weer richting de play-off plekken. Dus het staat allemaal super dicht bij elkaar. Iedereen wint van iedereen. Dus wat dat betreft ligt alles open. Ja, maar die staat weer natuurlijk dramatisch. Van Ja. je. Ja, Maar is het zeker. nou Qua want, resultaat wel. Maar ik ben wel van te zien nuancering. Zo slecht gaat het net.
Nou ja, ik weet 2 wedstrijden wie echt 4 onder de maat. Ja, 12. Dordrecht uit. Dordrecht uit. Die En met ik net thuis. jongen, hè, die een andere west. Ja, Die zeker heb ik wist. Ja. Nee, daar ben ik het En helemaal met je eens. Maar ik denk dat je als je de rest van de wedstrijden bekijkt, wat ik net ook al aangaf. Ja. Maar er komt natuurlijk wel een punt dat je dat net meer zitten kennen. Want je kent echt na 38 wedstrijden zeggen, ja, maar we hebben best goed spelen. En we hier eigenlijk tolpunt top meer gaan, man. Ja, maar op een gegeven moment komt er wel een punt dat je die punten net pakken, man. maar Zo is het. ik geloof wel dat als je gewoon goed spel op de mat ligt met een goed idee, dat uiteindelijk dat omzet in punten. Dat mag hem En vertalen. dat geloof ik dat vertaald wordt uiteindelijk. Ik denk, als je toevalsvoetbal speelt en je hebt zeg maar dit wat je nu hebt qua punten, Ja. dan kun je daar meer van zeggen. Maar ik denk dat je ziet dat er een plan achter zit. Dat we echt goede wedstrijden spelen, dat we onze kansen creëren. Die kansen gaan inderdaad niet in en daar mag heel veel over gezegd worden. Maar ik denk dat je weinig kan zeggen over op Emmen en Dordrecht na over het spel. En het spel is naar behoren, denk ik. Er wordt aardig gevoetbald. Maar wat is dan het plan? Want je hebt steeds, of verschilt het per weekend? Nee, Ja. toch? Er is toch Nou ja, ook in wel... principe hebben wij natuurlijk een duidelijk plan van hoog druk zetten en een goed positiespel en daardoor tot kansen komen. Alleen het verandert natuurlijk elke week hoe een tegenstander speelt. Maar vind je toch soms net, het gaat wel alweer wel heel erg, altijd via dij. Dat is altijd het tussenstation. Dus maar iemand op het middenveld echt niet maar een stekpaasje ertussen kunt trokken. Dat is eigenlijk de enige creatieve man op het middenveld. Als ik trainer van de chinstander wie. Dat weet je in VVV dus al oors. Toen had de technische staf bewust gekozen om Matthias Nati op rechtsboeden te zetten. Dat is ook een hele technische, begaafde voetballer. Die echt creativiteit had. Werd toch Mark die het wat meer aan de linkerkant spelen. Als die verzet waard, dat aan de rechterkant Nati wat meer om te krijgen. En omdat die eerste helft in VVV wie echt heel goed. Dus daar zorg je dat het net alleen nog van... Wacht Ben even, je nou de woordvoerder van Mark Diemers? Wat zeggen jongens? Min of meer wel. Geert valt te sleep, jongens. Wacht even. Nee. Ik zie het nou even het oor te denken. Want in de redenatie zat ze meer nou op tafel uit. Zo'n je ze kennen. Dan zoen ze eigenlijk Maleunen maar bij Hellimar. Ja, nou ja. Maar die is net fit. Kieftenbel, Diemers, Maleu, kan dat? Ja, waarom niet? Ja, dat kan. Nou ja, goed, Nou, mooi man. dat, En dan wil je wel Maar beste nog even middenvelder om Mark de van vraag van, is het net soms, dat is toch zelf ik het idee heeft van, het komt wel heel bot op alleen nog Meidel op het middenveld. nou ja, goed, de eerste wedstrijden misschien in die zin wel. Want die moet Alleen natuurlijk echt heel graag Shell dat doe ik ook zelf hoor. En ik ben ook een speler die graag aan de bal wil komen en beslissend wil zijn. Ja. Dus dat ligt ook aan mezelf. En natuurlijk ook aan mijn teamgenoten die graag die bal aan me geven. Dus dat is in principe ook een goed teken. Als je net nieuw komt. Ja, ik denk dat het ook iets positiefs heeft. Kijk, nu gaan ploegen mij een beetje afdekken, waardoor er ergens anders weer meer ruimte ontstaat. Dat kan. Dus die ruimtes moeten wij nu zien te vinden. Omdat ik merk dat tegen Emmen bijvoorbeeld werd ik echt gevolgd. Nou, tegen VVV in het begin ook wel. Alleen daarna zie je dat we heel veel over de rechterkant doorkomen, waardoor ik weer meer vrijkom. En de bal weer naar mij kan en dan weer naar Pauwels. Zodat we weer aan de linkerkant heel dreigend kunnen worden. Wat wie die goed in die wedstrijd, Pauwels. Ja, Pauwels. Och, Maar Pauwels is echt heel goed. Wat een Casino. fantastische actie op die achterlijn. Ja. Ja, mooi hè. Ja, ik vind het ook een waanzinnige Fantastisch. speler. Met zijn leeftijd, potentie die hij heeft. Als hij nog wat kleine dingen verandert. Ja, hij had het soms echt dat, zoals dat moment zit je in Emmen onder de sideline, dat hij de bal naar die wippen wil. En Foppe de Haan die neemt hem ook een speeltuinvoetballer bij u zien in het programma. Had hij wat zakelijker wordt nog. Hoe oud is hij? Ja, een jongetje. Dus die rondte die had hij gewoon. Maar dan hij moet weten wanneer hij zakelijk moet worden. Ja. Op de helft van de tegenstander moet het voor hem die laatste 30 meter moet een speeltuin zijn. Ja. Laat Ja. hem lekker acties maken. Laat hem vind ik 1 op ook, 1 hoor. opzoeken. Ik zeg alleen altijd tegen hem. Als je 2 tegen 1 staat of 3 tegen 1, betekent dat ergens anders iemand vrij staat. En dan moet je hem weer aan mij geven, want dan kan ik hem misschien weer verplaatsen. Ja, Nou goed, als je dat nog beter onder de knie krijgt, ja, dan kan het voor Cambuur een geweldige speler worden in de toekomst. schitterend. Hele grote stappen maken, want die jongen heeft echt heel veel. De nieuwe docu. Nou, misschien is dat weer iets te veel van het goeie. Zullen we maar niet een labeltje op plakken? Nee, Laat hem lekker zijn ding doen. Nieuwe En hij doet Hij het moet nu lekker hartstikke ballen, goed. man. Laat Hij doet hem- het nu Ja, hartstikke nee, dat is goed. ook En, zo. Saroui nou trouwens bij Lille gewoon even gewonnen met 1-0 van Real Madrid, hè? Saroui is toch mooi? Ja. dat weet er al Driving Lean. Ja, strijding. ja, maar ook zo'n voetballer, hè? Ook gewoon, Nou ja, daarom denk ik denk daarvoor komt iedereen toch naar het stadion. Ja, man. Zeker, Ik bedoel, publiekspeler. Dat is ja, zo absoluut. leuk. Joeke. Dat is zo Ja, maar leuk. dat is toch ook wel een beetje toch? Nou ja, dat probeer Ja, ik wel te zijn. Ja. Ik kom wel naar dat stadion om mooie dingen te laten zien. En ik wil niet na een wedstrijd denken van, nou, wat heb ik vandaag hier allemaal op het veld Nee, uit. Maar is er, Maar jongens, één ding, ja. is er één speler in de KKD die beter is dan Mark Diemers? Nee. Kom één speler die... Nou ja. Ik zei het van de morgen. Die centraal. Ja, maar dat is natuurlijk een heel oud type Appels en voetballer. peren, ja. Appels en peren. Maar die Henk Empoli- Veerman is een geweldige aanmaker. Robert Muren. Is het een betere voetballer dan Mark Diemers? Nee. Maar die had oren kwaliteit. Eigenlijk maak je een middenvelder, maar een middenvelder vergelijken. Maar er is net echt een
Nou ja, voetballer, hè, bedoel ik. Dus aan de bal. Nou, maar ik vind bijvoorbeeld die Mbuyamba, die centrale verdediger van Volendam, vind ik altijd een knappe verdediger. Ja, maar niet een betere Ja, ik ken net voetballer. vergelijken met Mark Diemers. Dat slaat eigenlijk nergens op. Ik denk als het in een middenveld zoeken, dat het lang ziek moest, eerlijk zijn. Ja. Om de manier waarop hij speelt. Hij is heel dominant. En hij krijgt echt die dominantie van zijn spelers wel onbeheer. Dat bevestigt hij krijgt. Dan moet je zeggen. Ik denk dat er een protte binnen die dat zouden houden. Roelof zit toch een beetje bekend als de talentenscout in de Ja, KKD. Mr. Google. Ja. Goliath van Helmond Sport. Vind je toch wel een goede middenvelder. Oh, ja. Maar goed, jongens, eigenlijk hebben we die hier... boetenspeler van Vitesse trouwens. Die Jonathans. Jonathans. Die moet Heerenveen halen. Oké, maar goed, hier hebben we al geen tijd voor. Want Ja, we zitten... vregen naar goede voetballers. Dan Nee. komen we maar een peer, die stonen het Ja. kist. En dan Ik vervolgens vreeg het toch net, Roelof vregen vregen toch? Roelof vregen van waar is de beter als Mark? Nou, lekker een ongemakkelijk onderwerp, Mark. Hè? Ja, vind je het gek vind je het erg dat ik daar niks over Nee, gezegd heb? jou het helemaal niks. Want dan ben je Nee, maar dan ben je in even het dak aan, Mark, maar één ding. Dat was gewoon promoveren met Cambuur. Ja. Dit seizoen. Ja, het liefst dit seizoen. Ik heb 2 jaar getekend. Dus in principe in deze 2 jaar wil ik promoveren, ja. Nee, Dus Henk moet een beetje vaart maken. Nou, niet Henk. Ik denk wij als club, als gehele club, als selectie, als staf, iedereen bij elkaar. Ja, ik heb hartstikke veel vertrouwen in eigenlijk. Ja. Gek het ook klinkt als je En op na dit die moment, rampzalige start, het kind nog altijd. Zeker, alles staat nog dicht bij elkaar. En ik denk dat het ook... Kijk, we moeten ook niet per se... ik denk dat in het begin daar ook veel over is gezegd. Top 5 klassering. Ik denk dat we gewoon moeten zorgen dat we play-offs gaan halen. Als we play-offs halen, kan er in Leeuwarden heel veel gekke dingen gebeuren... met de supporters die wij erachter hebben staan. Met ons geweldige stadion. Dus dan wordt het hier gewoon een hel om te voetballen. Ook Wat voor een een Eredivisieploeg. slappe doelstelling, zeg. Nou ja, ik vind dat Nee, echt. En opstaan, zeker, hoe kun je nou nu zeggen... als je op dit moment 15e en 16e staat... we gaan voor het kampioenschap. Nou, omdat je de 4e, 5e begroting hebt van de eerste divisie. Ja, dat is je mooi. hebt Mark Diemers, de beste speler van de KKD, gehaald. Ja, dat zeggen je jullie, hebt, je kon een heel nieuw team samenstellen. De rotzooi is eruit gehaald. De topploegen zoals Groningen en zo zijn eruit. Rode JC is niks meer. Vitesse is gedegradeerd, maar daar heb je ook niks aan. Nou, Roda komt er wel bij trouwens. Ja. Maar, dus dan moet je gewoon bij de top 5 eindigen als Cambuur zijnde. Ik snap wel wat je wil zeggen. Alleen, kijk, je hebt natuurlijk ook... hoeveel nieuwe spelers zijn er nu bijgekomen? Ik heb het niet allemaal, maar een stuk of 16, 17 denk ik. Ja. Je moet ook tijd geven. Ja, nou, dat vind ik wel, ja. Ja, Ik denk oké, dat mag ook. elk team wat jij op... Al is het bij Real Madrid of bij die grote ploegen zijn niet zoveel mutaties. Maar ik denk, als je bij ons kijkt, dat zoveel nieuwe jongens er zijn. Die inderdaad ook, hè, als je zo'n Pauwels als voorbeeld neemt, is ook een 19-jarige jongen. Ja, dat zal ook met vallen en opstaan gaan. Ik vind ook wel dat je tijd ik moet vind geven. ik vind dat je dat wel tijd moet geven. En ik weet in de voetballerij, tijd is ook maar een vaag begrip. En Maar hebben jullie jezelf die tijd nu verschaft met die overwinning? Want we zeiden net, het was een gespannen Ja. week. Is nu Nee, ja, de de druk spanning van de komt- ketel? als je nu vrijdag weer verliest, komt maandag weer die spanning erop. Zo simpel is het. Alleen, ja, we zullen echt nog wel wedstrijden verliezen dit jaar. We gaan echt niet vanaf nu alles winnen. Hoe graag we dat ook willen en hoe kritisch we ook naar onszelf zijn. Maar we gaan niet alles winnen. En ja, dat moeten de mensen binnen de club en de supporters ook begrijpen. Dat het inderdaad hoe mooi je dat altijd zegt, een proces is ook. Dat je inderdaad veel nieuwe spelers hebt. En in september zijn Aflabi en ik er nog bijgekomen. Dus ook dat verandert weer wat in een groep. Dus dat heeft allemaal wat meer tijd nodig. En ik denk wat ik zeg, het spel ziet er best aardig uit. Nou, nu moeten die resultaten ook komen. En Er waren straks wel aardig al... wat signalen die ons bereikt, hè? Jou ook, Andor, dat als jullie hadden verloren, dat Henk er dan uit had gelegen. Heb jij dat ook gehoord? Niet zo specifiek, maar ik voelde natuurlijk wel de spanning. En nou ja, daarom heb ik ook onder andere na de wedstrijd gezegd... dat wij niet 100%, maar 1000% achter onze Ja, trainer staan. waarvan Ja. collega De Vries zegt, dat zal hij altijd zeggen on the Nee. record. Nee, ik zal- Off the record ligt dat heel Dat zou hier toch in staan. Ja. Ja, natuurlijk zegt hij dat. Maar ik weet van hem ook wel dat hij dat in die zin meent. Maar natuurlijk, hij kan niet anders zeggen. En ik heb ook wel het idee dat er in de spelersgroep dat... hoe moet ik dat heel goed zeggen? Ik denk dat hij daar ook 100% een soort van 1000. ambassadeur... 1000%, ja. 1000%, mooi. 1000% als een soort van Henk de Jong ambassadeur is. Ja. Nee, ik denk dat je wel niet gelijk dat hebt. De hij eruit meeste moet. spelers die voor een camera staan en die vraag krijgen... die zullen dit antwoorden, zeg maar. Alleen ik kreeg Nou, die dat vraag bedoel niet. Dus het kwam uit mezelf, Ja, zeg maar. Dus ja. in die zin Ja. had ik dit niet hoeven zeggen. Dit heb ik ook gewoon gezegd, omdat... ik voel dat het in een team zo is. Dat allereerst, ik ben aanvoerder van het team. Dus in die zin ben ik iemand die daarover mag praten, denk ik. En ik iemand ben die mijn hele leven nou, hele leven klinkt heel lang, maar een jaar of 12 Henk de Jong al kent. En ik voor het vuur door het vuur voor Henk de Jong ga. En ik vind dat hij dat ook verdient na wat hij allemaal heeft gepresteerd. En het niet eerlijk is
dat iedereen alles aan hem ophangt als ik een penalty mis of als iemand anders een grote kans mist, in dit geval. Ja, maar Dus, denk ik net te hoge ambities hebben. Dus gewoon top 8 is prima, maar wel graag binnen 2 jaar promoveren. Nou ja, dat is wel. Ja, ik ben teruggekomen met de droom om straks als aanvoerder met die schaal in mijn handen te staan. Dus ik ga tot het laatste moment dat ik hier ben daar alles aan doen. Hartstikke goed. Jongens, dan ben we no touw onder overdenkingen. En we moeten een keuze maken en we komen er net op waarom. En de eerste is van Geert. Geert, 1 of 2 bron? Het les 2, hè? Het liefst 2? Ja. Oké. Maar Roelof, Piet Fortuyn of Pim Fortuyn? Oh, dan Piet Fortuyn. Zeker. Piet Fortuyn. Ja. Oké, Andor, Robin Molen of Lucas Bijker? Zo. Gewetensvragen ook. dit is... Nou ja, we mij er net op brom komen. hè? Nee. Als je ooit Lucas Bijker nog wat bellen, dan weet ik het antwoord wel. Kom maar door. Lucas Bijker. Lucas Bijker, toch wel, hè? Toch wel. En de laatste is van Mark Diemers. Mark, bist er nou een A-gast of een B-gast? Ik ben een aangast. Ja, dat is mooi. Dankjewel, ik vond het leuk dat je er weer Mark. Heren, je merkt tiegetank van je komst. Na je weekend dan ben we er zelfs weer. Waar tante gast is, ja, we maken er haast een kunst van om elke keer on te kundigen. En die dan vervolgens... komt nooit. Nee, die komt nooit. Dus laten we dat maar gewoon... Ja, hou weer op. Na je weekend zit Jurgen Klopje. Jurgen Klop, Ja. na je weekend. Jurgen Klop, graag, ontdaan. Dag.